Sven Kramer op de Olympische Spelen. Ja, iedereen weet het moment nog wel van de wissel met Gerard Kempkers die op het laatste moment roept: je moet naar binnen! En dat hij vlak voor dat pionnetje dan naar binnen gaat. En dat heel Nederland echt zoiets heeft van: wat gebeurt hier? Het gaat mis. En Sven, die dan vervolgens zijn rondjes gewoon aan het rijden is. Maar Kempkers, die natuurlijk meteen doorheeft dat hij een verschrikkelijke fout heeft begaan. Dan gaat het publiek dat vrijwel helemaal oranje kijk, en rood is. Hij gaat versnellen. En hij gaat er inderdaad versnellen in de buitenbocht. Maar dan hoor je dat publiek, hoor je nee. Ze rijden in dezelfde baan. Sven Kramer, wat heb je gedaan? Iedereen weet dus op dat moment van: het gaat niet goed. Sven Kramer die gaat gewoon door. En Kempkers, die heeft natuurlijk meteen in de gaten, die heeft een verschrikkelijke fout begaan. En het gezicht van Kempkers, de paniek in eerste instantie. Hij begint in zijn microfoontje te schreeuwen van: er is iets. Hij kijkt op zijn bordje, maar hij ziet ook dat Kramer er weer aankomt. En wat moet hij tegenover hem doen? Hij kan niet laten zien dat hij ontredderd is en dat het misgaat. Dus hij is bezig om gewoon de hele tijd Kramer maar aan te moedigen en door te gaan. En elke keer als Sven weer voorbij is, dan zie je hem weer: wat moet ik doen? Waar gaat het mis? En ja, het is verschrikkelijk. Ik zat op de bank thuis en ik ging opstaan, ik ging lopen. Ik dacht, ik moet iets doen, maar ik kan natuurlijk niks doen. Ja, iedereen heeft denk ik dezelfde emotie, maar ja, dit was voor mij toch wel het sportmoment van het jaar. Nee, die hier over de streep komt en zijn armen de lucht insteekt. Hij weet het niet, hij weet het gewoon. Zou je het niet weten? 12:54. Hij weet het niet. Dat komt door Kempkers. Ik heb toch niet verkeerd gewisseld? Ja, kijk, en nu krijgt hij het te horen. Oh, hij smijt de bril weg. Oh, hij is woedend.